hoop lắm. Waar is Poes? Het is een warme dag. De zon schijnt en Hopla zit in de tuin. Hij leest een mooi boek. Poes heeft het ook warm. Ze ligt onder de boom in de schaduw. Mauw, zegt Poes en ze staat recht. Mauw, mauw. Ze komt bij de stoel van Hopla. Mauw, mauw. Wat is er, Poes? Vraagt Hopla. Vind je het te warm? Mauw, zegt Poes. Heb je dorst? Wacht, dan zal ik je wat water brengen. Hopla gaat naar binnen om water te halen. Als hij terugkomt, is Poes nergens te zien. Poes, Poes, roept Hopla. Kom, Poes, ik heb fris water voor je. Maar Poes komt niet. Ach, denkt Hopla. Ze zal zo wel komen. Hopla leest verder in zijn boek. Af en toe kijkt hij eens op om te zien of Poes er nog niet is. Maar Poes komt niet. Dan is het etenstijd. Hopla gaat naar binnen. Ik laat de deur open, dan kan Poes binnenkomen. Aan tafel voelt Hopla zich raar omdat Poes er niet is. Na het eten lummelt hij nog wat rond tot het donker wordt en het tijd is om te slapen. Hopla gaat nog even buiten kijken of Poes er niet is. Poes, Poes, roept Hopla. Maar Poes laat zich nog steeds niet zien. Verdrietig gaat Hopla naar bed. Hij raakt maar niet in slaap. Hij denkt aldoor aan Poes. Het is al laat als Hopla eindelijk indommelt. De volgende morgen is Hopla vroeg wakker. Het eerste waar hij aan denkt is Poes. Vlug gaat hij buiten kijken. Maar er is geen Poes. Hopla huilt. Nog nooit is Poes zo lang weg geweest. Wat nu? Dring, dring. Daar rinkelt de telefoon. Hallo? Met Hopla. Dag Hopla. Je spreekt met Nina. Dag Nina, zegt Hopla stilletjes. Hé, wat is er? Vraagt Nina. Je bent zo stil. Ach, snikt Hopla. Poes is weg en ik mis haar zo. Weet je, hoppert Nina, ik kom naar je toe, dan kunnen we Poes samen zoeken. Oh, dank je Nina, wat lief van je. Even later is Nina er. Laten we overal zoeken, zegt ze. En dat doen ze. Ze zoeken in de tuin, onder Hopla's auto, in het tuinhok, maar ze vinden geen Poes. Dat is raar, zegt Nina. Van al dat zoeken hebben Hopla en Nina honger gekregen. Ze gaan naar binnen en eten een appel. Nina en Hopla zitten triest aan tafel. Mauw, mauw, horen ze plots. Mauw, Poes, roepen Hopla en Nina in koor. En ja, daar bij de deur staat Poes. Maar Poes is niet alleen. Ze heeft 3 kleine poesjes bij. Oh, wat lief, zegt Hopla. Kleine poesjes. Daarom ben je weggegaan. Je moest mama Poes worden. Hopla is nu wel heel blij. Hij knuffelt Poes een hele tijd.